Bij de tweede Wereldbeker reedrijden in Nagano hebben zowel de Nederlandse vrouwen als de mannen een gouden medaille hellen op de ploegachtervolging. Het team met Marit Leenstra van Wiekel, Antoinette de Jong van Rottem en Marije Joling won de wedstrijd in 2:58:69. Ze winnen meer dan een seconde vlugger als gastland Japan. Het tweede plak wie van de Russische ploeg. We hadden deze keer weer een goede race. En nu zonder Irene. Was wel even schakelen. Maar deze trein liep vorig jaar ook al goed. Dus het was makkelijk op te pakken. Was ook schakelen omdat die Japanners zo goed van start gingen? Ja, we konden nu wel goed zien wat ze reden. Dus we wisten dat we gewoon hard moesten rijden en goed hard moesten starten. En de start ging goed. En verder liep de trein vanzelf. Dus goede race. Het volslijn Frieske team, met Sven Kramer, Jorrit Bergsma en Douwe de Vries, wie mijn tijd van 42:64 echt goed voor een gouden medaille. Op haast 2 seconden volgen Zuid-Korea. Het brons ging naar de ploeg van Nieuw-Zeeland. We hebben natuurlijk niet zo heel vaak in deze opstelling gereden. Ik heb niet zo heel vaak met Jorrit gereden. Dus ja, dan moet je toch iets andere tactiek toepassen natuurlijk. En dan zit het, onze kracht zit natuurlijk dan in zoveel mogelijk vakke rondjes rijden. En dat ging eigenlijk heel erg goed vandaag.